monument, dat herinnert ons, en Evert Jan zei het al, aan de 36 militairen uit Zeeuws-Vlaanderen die tussen 1945 en 1962 omkwamen in voormalig Nederlands-Indië en Nieuw-Guinea. En die militairen hebben hun leven geofferd. Gedenk dat zij hun leven gaven. Bolleman. Mojokerto, 18 maart 1947, 27 jaar. André Buys. Het is voor de laatste keer dat de herdenking, de Indië-herdenking, op deze ja, toch wel vrij grote schaal met alle toeters en bellen, kransen, toespraken, wordt gehouden. Volgend jaar anders. Ja. Waarom is dat? Nou, als u zelf gezien hebt, dan zijn er heel weinig nabestaanden. En het monument is in de tijd opgericht voor de nabestaanden van de gesneuvelde Indiëgangers. En het is wel mooi dat er zoveel aandacht aan besteed wordt, maar het bestuur bestaat tegenwoordig nu uit 3 mensen. We doen ons best om andere mensen erbij te krijgen, maar ja, dat lukt niet. Dus dat is jammer. In wat voor vorm zou het dan terugkomen? Dat weet ik niet, daar moeten we het nog over hebben. Maar we zullen het niet vergeten en we blijven aandacht eraan schenken. Ja, dat is het argument wat dus vaak gebruikt wordt. Hè. We gaan stoppen met herdenken, want de betrokkenen, die we, of althans de leeftijdsgenoten, generatiegenoten, die zijn er niet meer. De directe nabestaanden zijn er ook niet meer. Dan zeg ik, wie moet het verhaal dan nog vertellen? Blijf het doen, juist daarom. Ook als deze mensen zijn weggevallen, moeten anderen dat overnemen. Vandaar ook dat ik gezegd heb, betrek de jonge veteranen erbij. Hebben ook een verhaal, kunnen ook het belang aantonen van wat vrede en vrijheid betekent. Is het ook een beetje met jullie eigenlijk willen voorkomen dat het echt een beetje echt heel leeg is en een beetje droevig... Droevige herdenking. Ja, daarom. Kijk, we hebben een prachtig blazersensemble, wat een prachtige invulling heeft aan deze dienst. Maar de mensen worden allemaal ouder en veteranen zijn er, de Indië-veteranen zijn er eigenlijk niet meer. En als ze er nog zijn, dan zijn ze niet in staat om nog hier te komen. Dus waar moet je dan eigenlijk nog voor herdenken? Nou, zei generaal Verschagen die pleit eigenlijk voor, maar ja, betrek de jongere veteranen erbij, want het is eigenlijk nog wel relevant natuurlijk. Hebben we ook al ontzettend ons best gedaan, maar de jongere veteranen komen nog niet. En weet u, die hebben meestal een baan. En als ze niet meer werken en ze gaan met pensioen, dan komt opeens toch heel dat dienstgebeuren, heel die oorlog naar boven. En dan zijn er weer wel veteranen die naar zo'n herdenking komen.